Mijn naam is Connie Tange, ik ben leerkracht aan de OBS de Berenburgt hier in Oostburg en ik geef les aan de kinderen van groep 5 en 6. We zitten hier in het Ledeltheater in Oostburg en wat gaat er hier vandaag gebeuren? Vandaag staat onze tweejaarlijkse musical-uitvoering op het programma. Dat betekent dat we een voorstelling geven in de middag en in de avond. En we hebben dit jaar gekozen voor de bewerking van De Tovenaar van Oz. En wat kunnen de kijkers verwachten vandaag? Het sprookje van de Tovenaar van Oz, The Wizard of Oz, is bij de meeste mensen wel bekend. Wij hebben een eigen bewerking hierop gemaakt. Dat betekent dat we als rode draad het verhaal aanhouden. En de kinderen van alle groepen van 1 tot en met 8, die spelen een eigen stukje in het verhaal. Het verhaal gaat over het meisje Dorothy, wat samen met haar hondje Toto door een wervelwind eigenlijk terechtkomt in het land van Oz, waar een machtige tovenaar woont. Ze wil heel graag naar huis, maar dat lukt niet zo 1, 2, 3. In onze bewerking komt ze in verschillende landen terecht. De kleuters doen bijvoorbeeld sprookjes van kabouters, elfjes. Dan is er nog een groep die doen een houthakkersdansje. Er wordt een echt circus, een voorstelling getoond. Dan zijn er nog kinderen die de Smaragdstad doen. Er wordt eigenlijk gezongen, gedanst, van alles wat. Het is echt enorm leuk geworden. Singing in the rain, what a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the flame. Come on with the rain, I've a smile on my face. I walk down the lane with a happy refrain, just singing, singing in the rain. Ga maar gauw naar de groene stad, dan weet je waar de wiz is. Zoek hem op en wees niet bang. Vertel hem wat er mis is. En niets waar hij niet wat op weet. Dus ik vertel nog 1 keer hoe die heet. Het is de wiz en hij woont in Oz. Jullie bent waar je wezen wil en je dromen waar kan maken. Jullie speelden mee in The Wizard of Oz van de Berenburgt. En wat was jullie rol en hoe is je naam? Ik ben Mila van den Burg en mijn rol was de vogelverschrikker. En ik ben Kayra Overeem en ik speelde de slechterik van het Westen. Wat vind je zelf van het stuk? Ik vind het een heel leuk stuk en ik ken het ook nog van vroeger. En het is best wel leuk om te doen. Ja, ik vind het ook heel erg leuk en het is ook natuurlijk heel leuk om te spelen. Het zal toch niet waar wezen? Dorothy en haar vrienden zijn op weg naar hier om mij te doden. Denkt ze nou echt dat ze hierin zal slagen? Dat zullen we nog wel eens zien. Randdraaien! Ik heb een opdracht voor jullie. Jullie moeten Dorothy en haar vrienden zoeken en bij mij brengen. Komt in orde, uw slechtheid. Ik zal al mijn mannen en vrouwen inzetten voor deze klus. Hoe lang hebben jullie erover gedaan om het in te studeren? Toch wel een paar weken. En verder valt er niet echt iets te vertellen. En was het moeilijk om je tekst te leren? Nou nee, ik heb maar een paar keer gelezen en het zat in mijn hoofd. En voor jou? Ja, het was niet moeilijk om uit mijn hoofd te leren eigenlijk. Dus het ging er best wel snel in ook. Hebben jullie al meer toneel gedaan? Ja, we doen om de 2 jaar doen we een musical met Berenburgt en sinds groep 2 doen wij daar ook aan mee. Dat klopt. En was het deze keer anders dan anders? Nou nee, het is gewoon hetzelfde, maar we groeien natuurlijk en het wordt natuurlijk altijd leuk. Ja, het is op zich wel wat anders, want we zitten nu in groep 8 en dan heb je, de meesten hebben dan een hoofdrol en dan
de meesten komen dan heel vaak in beeld en zo. En dan, ja, dat is dan toch wat anders dan dat je met je groep even in beeld komt. Is het een leuke rol? Ik vind persoonlijk van wel, ja. Ik vind het ook een hele leuke rol. Wie ben je en waar gaan jullie naartoe? Ik ben Dorothy, met mijn hond Toto. We zijn op weg naar de stad van Smaragd om aan de grote tovenaar te vragen of hij ons terug naar kennis kan sturen. En wie ben jij en wat doe je eigenlijk? Ik ben de vogelverschrikker. Mijn taak is om de kraai te verjagen. Maar zoals je ziet lukt dat niet helemaal. Ik zit dag en nacht op deze stok. Kun jij er niet gewoon af? Nee, deze stok zit in mijn rug. Kun je mij helpen? Dorothy en Toto helpen de vogelverschrikker van de stok. Oei, dat is wel even wennen voor de vogelverschrikker. Hij heeft al zo lang niet meer op zijn eigen benen gestaan. Na wat proberen moet de vogelverschrikker even rusten. Hij nodigt Dorothy en Toto uit om een gezelschap te houden. Samen genieten ze van de prachtige omgeving. Als je stil bent, goed luistert en goed om je heen kijkt, is er hier van alles bijzonders te beleven.